We kregen om 7:50 's morgens een telefoontje en een huilende dochter aan de telefoon. Mam, de winkel in Oosterhout staat in brand. Een grote brand in de winkel van Annelies van der Meer uit Dokkum. Naast de kleerwinkel in Dokkum had ze te jaren met haar dochter Bouwien een winkel in Oosterhout. Snijtemoorn brutst de brand uit in het winkelcentrum van de stad in Brabant. Dat met mijn dochter haar een winkel hebben. Een paar minuten later belde ze weer. Ze zegt, mam, dus ze hebben het redelijk onder controle. Maar je weet op dat moment niet wat er aan de hand is. Dus wij zijn in de auto gestapt van Dokkum naar Oosterhout. Maar dat is niet 20 minuten. Dat is 2,5 uur. Dus voordat we er kwamen en toen was de brand natuurlijk al lang meester. Maar wat je aantreft is een ravage. De skeer is grut voor mem en dochter. Weg, alles weg. Paskamers en het is natuurlijk, ze hebben het dak nat gehouden, dus het water dat stroomt naar beneden. Ja, elektriciteit is er niet, alle verlichting is stuk. We hebben van die witte kapstokjes. Nou, er zit een hele zwarte gloed overheen. En overal, en nu helemaal, na 2 dagen, nou daalt dat roet, daalt echt naar beneden. Dus dat zit overal op. En het is net zo'n kledingzaak dan hier, dus alle kleding is verloren. Net sinds de grote chinslag is er vertrouwen in de toekomst van de winkel. Het is materieel, hè? Er is niemand ernstig bij gewond. Ik zei ook tegen mijn dochter, Bouwien, zijn auto-ongeluk was erger geweest. Dan moet je genezen. Dit redt zich. De oorzaak van de brand wordt nog onderzocht. Het vuur in het winkelcentrum is mogelijk onderstützen.